Ja jongens, het lijkt alsof jullie deze zomer niet op vakantie zijn geweest. Dat klopt ook, Bas. Dat is... ja, we hebben echt keihard moeten werken, maar dat is het ook wel waard geweest. Kan je het aan ons zien dan? Vorig jaar hadden we een hele wand vol met kaarten van de Wannabes, maar dit jaar was hij leeg. Nee, dat klopt inderdaad. En dat nieuwsberichtje overheen dat we er ook echt geen tijd voor hadden. Nee, we zijn echt heel de zomer lekker bezig geweest met voorbereiden voor alles wat er nu speelt op dit moment. Ja. Ja, en wat speelt er dan? Nou, van alles. We zijn met een album bezig geweest. We zijn met een theaterproductie bezig geweest. En er komt nog een aantal dingen die leggen op stapel, zeg maar. Ja, nou ja, ik zeg begin bij het begin. Nou, wat Arie dus zegt, we hebben de theaterproductie zijn we aan het voorbereiden geweest. We gaan het theater in met All The Way. En dat gaat als een speer, daar zijn we erg blij mee. Het album, daar hebben we toevallig deze week hebben we daar de opnames van afgerond. Dus die zijn ze nu aan het voorbakken en die gaan ze binnenkort persen. We zijn bezig met een heel speciaal kinderproject. Dat wordt gekoppeld aan een goed doel. Daar komen we graag nog een keertje bij je voor terug om daar wat meer over te vertellen. Wat ik er wel over kan vertellen is dat naast het feit dat het voor een goed doel is, dat het voornamelijk liedjes zijn van het cocktailtrio. En we gaan de huidige jonge generatie lastigvallen met dit repertoire en daar zijn we zo trots op. Ja, want jullie hebben wat met het cocktailtrio, hè? Ja, we hebben vorig jaar Ad van der Geijn, de enige nog levende van het cocktailtrio, mogen ontmoeten. Ja. En hij heeft ons een soort, hoe zeg je dat, de zegen gegeven. Nee, hij heeft het cocktailstokje overgegeven aan ons. Nou, misschien het prikkertje inmiddels, ik weet niet wat dat is. En we hebben elkaar beloofd, zeg maar, dat wij het repertoire van het cocktailtrio laten voortbestaan, zeg maar, een beetje in een huidig jasje. En hij, dat vinden wij een heel groot compliment, zegt ook, zoals jullie het nu vertolken, zo hebben wij destijds bedoeld zoals het moet voortbeleven. Dus ja, wij gaan daar zeker nog hele leuke dingen mee doen. Ja, en wat er nu op dit moment speelt, is dat onze single net uit is. Ja. We hadden wel haast te vertellen. Bijna, ja. Want het clipje dat is nog warm, dus dat gaan we binnenkort ook weer lekker op TV Oranje heel veel laten zien. En ja, die heet Ik Zweef, dus dat wordt een zweverig tijdje volgens mij. Het is eigen materiaal. We hebben in ieder geval de tekst zelf geschreven. De melodie, daar zijn we niet helemaal eerlijk aan gekomen, kan ik de mensen vertellen. Maar daar gaat het ook niet om, want het gaat namelijk om het verhaal. Het is inderdaad een hele eerlijke ontboezeming van mijn grote vriend Arie van Ballegooien, lieve mensen.